Ja, trots. Ik ben ontzettend blij dat we dit na een aantal jaren hebben gerealiseerd. En kijken hoe het erbij ligt. Iedereen is lekker bezig. Ziet er mooi uit. En een mooie plek voor bewegen, ontspannen en ook leren. Onderwijs krijgen op zo'n plek. Wie wil het niet? In één woord denk ik gewoon fantastisch. Gewoon al die kleuren, al die mensen. Het ziet er gewoon hartstikke gezellig uit. En laten we er gewoon met z'n allen iets heel moois van maken in de toekomst. En dat we allemaal gaan lekker veel gaan sporten. Je ziet dat iedereen meteen aanslaat als ze op het veld komen. Iedereen wordt uitgedaagd om lekker te bewegen en te sporten. En ik vind dat heel leuk om te zien. Het is specifiek voor deze locatie gemaakt. Maar wel met het gedachtegoed van het ASM eronder. Dat er de grondvormen van bewegen, dat die eigenlijk wel allemaal terugkomen. Ja, mensen vinden het mooi. Het is natuurlijk ontzettend kleurrijk. Het ziet er gaaf uit. En ik zie alleen maar lachende gezichten. Wij promoten vitaliteit en gezondheid onder mensen. En veelzijdig bewegen is daar een heel belangrijk onderdeel van. We zijn in de sport, en vooral de georganiseerde sport, zijn we altijd heel erg gewend om binnen de regels, binnen de lijnen te blijven. En Athletic Skills Model en het Garden wat eraan vastzit, nodigt je eigenlijk uit om juist buiten de lijntjes te bewegen. Om dan beter te kunnen gaan bewegen. Dat vind ik het mooie aan het hele concept. Ja, dit prachtige plein is ontstaan doordat wij 4 jaar geleden in contact zijn gekomen met een student die een onderzoek heeft verricht naar de behoeftes en wensen van deze buitenruimte. En dat veelzijdig bewegen koppelen wij aan 10 grondvormen van bewegen. En die 10 grondvormen van bewegen die kunnen hier in het ontwerp allemaal plaatsvinden. Ongeorganiseerd. En zeker georganiseerd. En voor het ASM is het heel interessant. Wat lokt het uit? Waar verleidt het toe? Hè? Welke handelingen, welke acties, welke vaardigheden ga je terugzien zonder dat er een bordje bij staat van hier kan je dit. Aan het begin stond ik even te kijken en dan na een tijdje ga je vanzelf meedoen, want je ziet dat het leuk is. Wat ik er vooral leuk aan vond is dat ik normaal gesproken met mijn klasgenoten eigenlijk in de klas zit. En nu activiteiten met ze aan het doen ben. Dus dat is leuk voor de verandering. Ook gewoon leuk om te zien dat er studenten zijn, maar ook docenten en andere medewerkers. En zo leer je elkaar ook weer een beetje beter kennen. Belangrijk dat iedereen hier komt sporten. En verder dat er vooral heel veel plezier aan wordt beleefd. En volgens mij is dat wel ook aardig te zien op het veld. Iedereen loopt te lachen en ik denk dat het eigenlijk een heel groot succes aan het worden is. En ik hoop ook zeker dat dit zo doorgaat. Dat er mensen blijven komen de komende tijd, de komende jaren. En dat de eerste en tweedejaars hier ook les gaan krijgen. Dat heb ik al gehoord van een aantal docenten. Ja, superleuk. Ik wou dat ik dat kreeg in mijn tijd. Dus ik denk sowieso dat dit heel erg uitnodigend is om te gaan sporten. En dat het voor iedereen ook wel herkenbaar is om te gaan sporten. En verder denk ik dat het in ieder geval een heel groot feest gaat worden de komende jaren met dit veld. Ik vind het hartstikke fijn en we zitten hier met LB Haarlem. Dat is Landbouw Hartig en Dorp voor mensen met een beperking. Het is hartstikke leuk en gelijk uitproberen. Ze moeten ook samen zijn en dat ze ook kunnen sporten. Dat ze niet denken, ja, ik kan het niet. Dat ze denken, ik doe het toch samen. Dat is toch wel even leuk.